beste inwoners van de gemeente Coevorden. We staan hier aan de vooravond van onze nationale herdenking, 4 mei, op een heel andere manier dan ik me kan heugen. Al die jaren hiervoor waren we met grote getalen bijeen op al die plekken in de gemeente waar met veel vrijwilligers aandacht werd besteed aan de grote offers die zijn gebracht om ons de vrijheid te bezorgen die we al 75 jaar kennen. Dat kan niet meer. We kennen zelf de nodige beperkingen in onze vrijheid. En dat betekent dat we op 4 mei nog wel de vlag mogen hijsen. Zelfs vanaf het begin van de dag mag hij half stok. Maar vanaf 6 uur 's avonds is het niet meer de bedoeling dat we nog dingen doen. Anders dan dat we thuis kijken wat onze koning in zijn dode uppie bijna op de Dam in Amsterdam zal gaan doen met de kranslegging en het nationale herdenkingsmonument. En toch is het van belang om stil te staan bij de offers die zijn gebracht door ook de mensen in onze omgeving die we kennen, de namen die op de diverse monumenten staan. En eigenlijk is de beperking die we zelf nu ondervinden om te vieren en te herdenken op de manier die we gewoon waren misschien ook wel een goede herinnering aan wat een beperking van de vrijheid soms vraagt. Soms zelf opgelegde beperking, omdat het anderen beschermt, in dit geval de zwakkeren in onze samenleving wiens gezondheid we proberen te beschermen. Er zijn tal van kleine en grote verhalen denkbaar die illustreren hoe soms juist in de beperking van vrijheid de vergroting van de vrijheid van anderen ligt. En dat zou misschien toch ook wel een mooie gedachte zijn waarmee we recht doen aan die grote offers waarbij we stilstaan op 4 mei.